Het is woensdag 23 oktober, de dag dat. Het Keertsmuseum in Frencher de Dwarm sluit. En een Frieske toskendokter geen kiezen meer loeken mooi. Nou, dan maar zo. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd wordt. Een heel goeie jongen en morgen zorgen naar Bient, maar jongen de speciale onpak van Alberto Kinderman. Hij helpt ze neem de hopeloze gevallen weer aan het werk in zijn zwartborkerij. En Janneke Brakels, zij maken in het rand van de Frieske Muziekweek weer een heel soort mensen blied met haar huiskamerconcert. Cry baby, cry baby, cry. You're a cry baby. Cry baby, cry baby, cry. Mijn gast van Joen werd terug alle autosportkennis Joen als het racetalent van Nederland. Het verhaal verneemde Engelse raceteam McLaren zocht in hem de opvolger van Ayrton Senna en Lewis Hamilton. Nou, autosportfanaten in Friesland en in Nederland die weten voor dadelijk wel hoe waard ik het heb. Maar het grote publiek, dat mag we misschien nog even introduceren. Ik heb het over de 18-jarige Niek de Vries uit Snits. En dat hij hier zit, Joen, is bijzonder. Ben we heel blij mee, want hij is net zo vaak in Friesland. Niek, welkom. Ik denk dat wij bij de omroep wel 100 keer bellen hebben om te vragen van is Niek, kun je eens een keer komen, kun je eens wat vertellen? Nou, de zit hier. Ja. Dan komt schrek waarom uit Spanje, heeft woen. Ja, klopt. Mooi weekend, hoor. Ja, laatste weekend van het seizoen gehad. Echt topweekend gehad, gewonnen en tweede geworden. Dus het seizoen mooi afgesloten. En nu een weekje thuis en volgende week weer naar Engeland toe. Ja, dat heeft eigenlijk dus helemaal geen vakantie. Nee, tot aan kerst komt dat er nog niet van. Nee. Nou, de is dus een druk bezet man. Dat heeft de kraaien maar die vaardigheden. We hebben dus voor de mensen die het net kennen even een biografie van hem maken. Niek krijgt, als hij fjouwer is, een kart van zijn ouders. Zijn eerste roensies maakt hij bij het bedrijf van zijn heid. Hij krijgt de smaak te pakken en wint prijs na prijs. Het gaat zo goed dat het eer van het grote McLaren Formule 1-team op hem valt. McLaren neemt hem in 2010 op in het talentenprogramma. Hij krijgt zelfs een rol in een tekenfilm, jonken wereldkampioen Hamilton en Button. Mr. Jensen Button. Cool. Can I meet him? Can I? Hij wordt 2 keer wereldkampioen in de kart. En dat iepert het door voor de Formula Renault-klasse. Een volgende stap naar de Formule 1. In zijn eerste seizoen wordt hij voor het 5e. Dit jaar gaat wat minder. Na december wint hij 2 races, waarvan de laatste in Barcelona de allermooiste is. Ja, Niek. Dit hier is een net Joen, hè? Of wel? Nee, ik heb het wel al gezien. Oh, wel. Ja. Ja, want dit aandoende weekend. Ja, klopt. Jeetje mina. Ja, nee, ik vind het mooi. Ik vind het een fascinerende sport. Toch wil ik even maar die naar dit seizoen. Want het waard kreeg al zijn in het filmpje. Er heeft een hele mooie stap. Maken altijd met karten, altijd winnen. En dit seizoen ging het even wat minder. Wat wie dit voor seizoen voor jou? Nou, uiteindelijk echt een heel leervol jaar. We gingen het seizoen in als titelkandidaat en met de instelling om het kampioenschap te winnen. Maar dat is jammer genoeg niet gelopen volgens plan. Het begin van het seizoen was hartstikke moeilijk en konden niet onze verwachtingen waarmaken. Alleen sinds de zomerstop zijn we weer helemaal terug en hebben we eindelijk iedereen wel kunnen laten zien dat we gewoon bij de top horen en voor de overwinningen vechten. Ja, want er wordt dus van tevoren zo'n een jongen van 18 die een soort talent heeft vanzelfs. Hè? Dan mag hij eigenlijk kampioen worden? Of is dat iets was die zelf op luistert? Hoe gaat het? Nou ja, vorig jaar hebben we de overstap gemaakt naar de autosport. En dat was mijn eerste seizoen. Toen werd ik 5e in het kampioenschap en eerste rookie. Dus dan is het eigenlijk vanzelf... De beste van het seizoen, hè? De beste jongeling van het seizoen. Precies, ja. En dan is het eigenlijk vanzelfsprekend dat je nog een jaar in die klasse blijft en dan voor het kampioenschap gaat. En dat deden wij ook. Alleen jammer genoeg is het niet helemaal gegaan zoals verwacht. Maar, want hoe cool dat? Want het begin van het seizoen, daar stond op een gegeven moment 14e. Nou, compleet onreëel voor jou eigenlijk, onwerkelijk. Waar lag je dat toen? Ja, als we dat eerder hadden geweten of als we daar... als we daar achter waren gekomen, dan hadden we dat natuurlijk zo snel mogelijk geprobeerd. Dat is, maar ik wil gewoon een punt hebben. Door is net het genoeg. Maar er zijn ook andere aspecten. Want ik weet, in de simmer heeft het even helemaal loslitten. Vertel dan gewoon wat loslitten heeft.
Ja, ik heb gewoon de zomer, aangezien de moeilijke start, heb ik gewoon de zomer gebruikt om gewoon helemaal tussenuit te gaan. En even het race te vergeten en zeg maar de batterij op te laden voor de tweede helft van het seizoen. En gewoon mijn sociale contacten heel wat opgebouwd en plezier gemaakt. Opgebouwd? Want wat ik bedoel, ik weet dat wie is de jong toen het begonst. Eigenlijk altijd in het boeteloon ondergang geweest, de hele vrouwentour. En dan op een gegeven moment dan heeft geen contact meer dus met die vriend van toen het zien wist. En hoe is dat nou gewoon dan? Nee, nou ja, dat is natuurlijk moeilijk om dat in stand te houden als je zoveel weg bent. Ik denk dat we, toen ik 13 was en in de jaren dat we karten, dat we misschien wel 300 dagen van huis waren per jaar. Dus dan is het eigenlijk wel vrijwel onmogelijk om dat tot stand te houden. En nu in de autosport ben ik wel iets meer thuis als dat ik was. Dus dan merk je toch dat je dat eigenlijk wel nodig hebt. Want er is helemaal geen contact met vrienden? Nee, eigenlijk niet. Dan was ik thuis en dan was ik alsnog eigenlijk alleen maar bezig met trainen en met het racen. En ik had niet een manier waarop ik eigenlijk eventjes ertussenuit kon. En ik denk dat ik dat deze zomer... Wat dan? Wat is het hier? Snitswieken? Feesten? Ja, ik heb me gedragen hoor. Alleen, ik heb de Sneekweek wel meegemaakt en een hoop lol gehad. Ja, want is dit iets wat zelf woest? Of McLaren, het opleidingsteam, wist niet ziet, had hij op een gegeven moment extra van jongen, een keer even lekker los? Nou, ze hebben het al veel eerder aangegeven, al toen ik kartte. Alleen in het karten ging alles in zo'n stijgende lijn omhoog en bleven we maar winnen. En ik denk dat gewoon alles compenseerde. En zelfs vorig jaar was het gewoon nog hartstikke goed. Alleen als je in moeilijke tijden komt, dan realiseer je pas echt waar je zwakke punten zitten. En dat wie een sociale vrouw? Geen vrienden? Ja, ik denk het gewoon dat de balans een beetje weg was. En dat ik alleen maar met één ding bezig was. En Nou ja, maar dat is echt de topsportmentaliteit. Maar dat is toch wel opmerkelijk dat McLaren dan zoiets van... Hé, toch is best wat. Ja, toch? Ja. En een oorpunt, want... maar beter zo als andersom. Ja, dat is ook zo. Ja, als de volle drinkt ook in een helle die doel net, dan is het echt leuk natuurlijk. Maar nu het McLaren of hij hemzelf ook een beslissing nam. Dan liep het me voor die nog wel wat heftiger. Ik deze simmer. Die Huid, die ging altijd in mij. Die Suske ging altijd in mij. Ja. Die ben nou net mooi gaan. Nee. Hij is op een gegeven moment zo van, ik wil dat niet meer. Waarom moest dat er meer? Nou, dat hebben we als familie hebben we dat besloten. Kijk, in het karten was het min of meer een soort... ten eerste was ik veel jonger, dus had ik hun steun ook nodig. Kon ik dat niet alleen. Alleen was het min of meer... je kan het geen familieuitje noemen, maar dat deed je gewoon als familie, deed je dat samen. Alleen nu ben ik door McLaren word ik bij een team geplaatst en moet ik mijn werk doen samen met dat team. En daar kunnen mijn vader en zusje niet bij helpen. Nee, maar wat hier, want de heeft mij wel verteld in voordat we praten, het wie ik net heel makkelijk. Maar die houdt erbij die toch wel negatieve effect op die presteren. Is dat natuurlijk een mooi voorbeeld bijvoorbeeld? Ja, hij is daar natuurlijk hartstikke emotioneel dichtbij betrokken. Hij wil natuurlijk het beste voor mij en dat maakt het soms wel eens moeilijker als het minder gaat. Want dan zit hij er bovenop van waarom was dit net en waarom... Precies, ja? Hoe is dat voor jou om te zeggen van... ik wil die er even net in bij, misschien is het beter. Nou, ik denk dat hij ook wel inzag dat dat beter voor mij was. En uiteindelijk willen we allemaal het beste voor mij. Dus was dat niet heel moeilijk hoor. Nee. Nou, en dat het dan iets opsmiet, dat het iets oplevert, dat zorgen we dan voor dadelijk in september. Daar hebben we de beelden ik van. Ik heb even zien, misschien kun je het al even vertellen wat we zorgen, want het is een hele mooie race voor jou. Ja, dit is de tweede race in Budapest. Eerste overwinning van het seizoen. Dus eigenlijk op het moment dat zoiets van, ik heb lekker in de snitsweekend 3 dagen lang gewoon dienen wat ik voer, wat die drukker aan, mijn hart in het bij. Gebeurt dit? Hoe verklaren is dat dan? Wat is de verklaring? Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Ik denk dat het gewoon allemaal samenviel en dat heeft tot een heel mooi einde van het seizoen. Ja, super, want daarna winst dus nog dit weekend in Spanje. Ja. En is die hart dan lieke blied, Marij? Is het dan wolfeest in
Huizen de Vries? Nou, dat heb ik niet meegekregen, want ik was niet thuis. Maar ik heb wel wat fotootjes doorgestuurd gekregen. Dus ik denk wel dat ze blij en trots waren. Okay. Hey, de prijs is gewoon Nederlands. Hè? Ja. En de bist dus ook net een soort Friesland. Maar dit is de helm van die. Er staan pompenbladen op. Die heeft altijd een hoorn. Wat is dat voor die, het Friesland? Dat is dit erop zest. Wat betekent dat voor die? Nou, ik ben gewoon hartstikke trots op waar ik vandaan kom. En eigenlijk voel ik me wel een beetje schuldig dat ik hier niet Fries mee kan praten. Maar hopelijk in een paar jaar kan ik wat meer worden Fries als nu. Nou, het begint ook goed. De 16 nou eens een keer om deze tafel. Ja, oké. Ja. Nee, want uiteindelijk, wij zijn er natuurlijk ook trots op. We hebben Epke, we hebben Sven. Hè, er zijn jongens die ben Fries. Maar dat is het echt hartstikke Fries. En als het Safire gaat met die, hopen we, hè, dat we het oplaten om in de Formule 1 te komen. Ja, dan is het natuurlijk een megaster. Want, ik bedoel, autosport is natuurlijk een van de populaire sporten van de wereld. Hoe zus je dat nou? De takkomst en de Friese roots daarbij. Nou, dat zou ik zou het wel heel vet vinden als ik dan op het podium sta en ik zie wat Friese vlaggen daar beneden zwaaien. Alleen om heel een ster en dat soort dingen wat er allemaal bij komt, dat interesseert me eigenlijk niet zoveel. Hoor. Nee? Ik vind de sport gewoon mooi en ik doe wat ik het leukst vind en dat vind ik het belangrijkste. Maar dat zou je nou op een punt. Dat is toen aan de ene kant erachter komen moest deze simmer van ik heb mijn vriend, mijn sociale leven heb ik helemaal onder controle voor de sport en nou zou je dat maakt het me eigenlijk niks uit. Hoe bedoel je? Wat maakt het niet uit? Nou, om een ster te wezen, om dat te brikken. Of is ik wil natuurlijk mijn doel bereiken. Dat vind ik het belangrijkste wat er is. Alleen het feit dat je klemmen, glitter en dat dat interesseert me niet. Oké, is wel in een leuke tekenfilm spelen. Hey, de mensen thuis willen graag even weten. Ja. Vanzelfs. Wanneer wij morgens om 4 uur eruit om in Melbourne de eerste wedstrijd te zien van de Formule 1. Mooi. Dick de Vries. Ja. Nou ja, daar kan ik niet echt antwoord op geven natuurlijk. Maar ik hoop... Het gaat de goede kant uit zo? Ja, hartstikke goed. Ik denk als alles volgens plan loopt rond 3 jaar of zo. Oké. Nou, dan zitten wij al hier met de wekker te zien. Is goed, dankjewel. Bedankt dat je wist. En wanneer we rieden? Dat weet ik nog niet. Alleen de voorbereidingen voor volgend seizoen beginnen snel. Dus binnenkort. Nou, succes. Dankjewel. Mooi. Ja, aanspraak ik hier met Evert Fokkema over een inspirerend initiatief. Nou gaan we naar de Riegen. En het moet wel heel bijzonder wezen. Ze ligt je lekker te sliepen en ze zit in je favoriete Friese artiest van je te jong. Het kan in deze dagen samenvakken komen, want het is de Friese muziekweek en Joet gong Janneke Brakels op paard. Ja, de Friese muziekweek bij Omroep Friesland. Op de radio draaien we alleen nog maar Friese muziek. En kist ook weer stemmen voor de Friese top 100. En alle dagen geven we een paard met een Friese artiest. Koest en kist die opjaan voor een huiskamerconcert op comadel.nl. Joet is Dirk Baron op een paard met Janice. De huiskamertour begint bij Hilly de Boer in Beers. Dan terug naar Foekje Wolkers in Wurdum. Deze week is de nieuwe single uitgekomen, Wake Up. We hebben een man die al presenteert in Noorderwien. Together met de Bogeman Big Band. En toevallig Joet gaat de Bogeman Big Band de studio in, want we maken een speciale single, special edition, die we dan straks verkepen kennen tijdens de Serious Request Tour. En hoe zucht de huiskamer van Nolda Kuper eruit, ek in Ljouwert? What's going wrong? Why am I stuck with a song? I don't know, still got to cry. Life is just a lie. Bij dagcentrum Middelzee hier in Binzek Kleer voor het concert. Is daarop, hè? Wietske had de dagopvang opjoen via comadel.nl. Ze gaan zich helemaal erop taart. Ja, klaar. Ze zijn helemaal klaar voor. Dan zeggen ze komen al je binnen. Ze zijn waskogen dat er om jou wat tol, maar dat ze hier naar de kantine moesten. Dus ze komen er al hier om. Dit is wel een leuke uitsluiter. Ja, maar hij maakt een paar leuke, vrolijke versjes om het echt leuk en mooi, geweldig af te sluiten. Nou, wij beginnen met Cry Baby, maar dat is net per se een heel vrolijk vers, maar hij klinkt wel heel vrolijk. En iedereen kan hem wel oefenen. En ze kennen hem zelfs al een maai jongen en maai klappen, dus het komt helemaal goed. Okay. Cry baby, cry, you're a cry baby. Cry baby, cry,
You're a crybaby, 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 cry. You're a crybaby, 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 cry. You're a crybaby, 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 cry. Oh, you keep on crying. Oh, aren't you old enough? Aren't you old enough? You wanna be such a serious thing, but you should act your age and stop whining. Cry, baby, cry, baby, cry. You're a cry, baby. Cry, baby, cry, baby, cry. You're a En was nog bij het slotconcert wezen van de muziekweeken bij Geert van Thun. Bij Iris Kroes, Johannes Riepma en Vangrail. Jou dan de antwoord op de vraag: uit hoeveel leden bestaat de band Vangrail? Mail die antwoord naar bient@omroepfriesland.nl. En zorg mooi weer, want dan ben we op een paard met Eddie Dijkstra. Ze poetsen auto's, knappen meubels op of binnenin te zetten als obes. Ik had hoe de bijzondere mensen die het werkje bij de zwaargerondernemer Alberto Kinderman in Noordburgum. Man en vrouw die toch een geestelijke behandeling net meer onder het werk komen, beziek het hij weer op het spoor te zetten. En vanwege deze ompak is hij van mijn verste gast Evert Fokkema een grote inspiratiebron. Ja, en beide heren zitten hier. Evert, welkom. Alberto, welkom, wat is de best. Ja, Evert, dit is een verhaal wat ook graag je bepraten woest. Ja. Ik heb bij hem ontdraaien geweest op zijn plaats, dus we kennen Ik van alles zien litten. Dus daar kijk ik meestal nog van warm uitzie. Maar waarom woest je dit zo graag? Nou, wist dit is de tijdperk van de participatiemaatschappij, wat dan zijn wordt. En ik wil ook graag de discussie een beetje omzwengelen over het feit dat het chin-deal op dit moment wat onderhouden is. Er zijn op dit moment op dit staat een heel soort mensen die uitvallen in deze maatschappij. Die net passen meer in het systeem wat steeds krapper wordt van een heel soort mensen. Dat begint vaak al op een legere squallen. En in het onderwijs is dat, dus is het in de zorg. Er is steeds meer, ik neem het maar even, confectiewerk. En ik wilde eigenlijk een pleidooi maken voor het maatwerk en voor de individuele aanpak. Want ik denk dat we daar volle meer mee bereiken. En ik ben bang dat er steeds meer mensen uitvallen en dat we op die manier een steeds groter probleem krijgen. Dat wordt wel een steeds lichtere groep die goed naar boord valt. En ik denk dat het daarvoor gewoon initiatieven nodig zijn. Grote creativiteit. Nou, en dat er iemand creatief is, dan is Alberto dat wel. En die heeft dat ik heel creatief opgepakt. Ja. En steekt er ik nog eens zijn eigen guild als ondernemer in. Dat vind ik heel bijzonder. Ja, Alberto, die verhaal, dat wordt aanstek dus wel duidelijk. Maar let het even in PSN zeggen. Wat doet je in Noordburgum werd toch uitnodigd geweest hier? Ja, wat wij doen is dat wij op een groep mensen een traject aanbieden op een hele creatieve en maatgerichte manier om proberen de mensen weer ontwerp te krijgen of in ieder geval beheersbaarheid te creëren. Mensen mooie vlekjes, zouden ze dat nemen? Ja, in principe de mensen bij ons een psychiater of een verstandelijke beperking. En dat kan op verschillende niveaus wezen. Dus er is vaak wel wat in het verleden gebeurd. Hoe lang doet dat al? Nou, ik ben van origine al 15 of 20 jaar verpleegkundige. En ik ben al 10 jaar ondernemer in de zorg. En dit ontwikkel ik sinds de laatste 3 jaar. Ja. Daar is een thuiszorgbedrijf. Hij is verkocht, maar dat geldt. Ja. Dat is de mooi verzinnen heeft bis dit opzet. Dus een prachtige situatie eigenlijk. De verzinnen is nooit niks, hè? Nee, we hebben nog niks van. Nou, dat ziet er nog redelijk uit. Ja, nee, we aardig borken. Dus we hebben niks te klein. We hebben niks te klein. Maar we willen nou zien hoe dat eruit ziet. Ja. En daar heeft Roelof de Vries een prachtige reportage maken bij deze. Wat ben je hier ontstaan, man? Ik ben hier met brommers bezig. Dat is, opknappen? Opknappen, ja. Dat is het doel wat. Een beetje opknappen en we hebben wat verkeerd. En uiteindelijk wordt een bedrogen ermee opzetten. Dat is de bedoeling. En daar helpt al bij dus hartstikke goed in. Dat is monsterachtig.
Wat sta je hier, Martin? Ik ben hier kantinebeheerder. Okay. En dan, ja, ik ben heel veel bezig met kindermeisjes natuurlijk. Met de kopjes, ja, natuurlijk. Dus als ze maar in de koffie zetten, ja. Als ze binnenkomen, zijn de eerste. Nou ja, een koekje erbij. Want hoe is bij die zorggroep te aan de kamer? Had je een ongemak gewoon gehad? Ja, ik heb 4 weken in Komelijn. 4 weken? Ja. Hoe lang is dat, Lien? 21 december 1999. Hoe is dat nou precies, ja? Ja, om het zien van zijn. Ja, ik ben met mijn zuster bij hem geknald. Ik ben hier vroeger al eens gekomen via de jeugdzorg. En Zadewaan, daar ben je gekomen. Dat is 4 wielen ook. Is al 4 wielen? Ja, 4 wielen ook. Ja. Hoe kwamen ze bij de jeugdzorg te landen dan? Ja, dat ding niet verraden vroeger al, zo gaat dat. Nou, en ja, het is er beter van worden, like het zou zeggen. Nou ja, in het ziekenhuis had ik gewoon zijn van, nou, het is mij, maar het is niet met die. Toen ze me aan het opereren werden, ja, we denken net dat het zo nog helpt. En ik had 3 weken van de 4 weken minder dan 1% kans om te leven. Minder dan 1%? Dat zei ik, minder dan 1% kans. Maar bist er nog? Ja, maar ja, mijn tussen haakjes, ja, gebreken. Wat had je oorhouden dan? Nou, als ik naar de komen, werd ik wekker met een zwaar hersenletsel. Zwaarder weer net mogelijk. Sarah van ja, vroeger wat doet fretten. Geef me dat wat aan? Wat had die hier nog? Geef me dat niks aan? Ja, meer vernieling, wat me hadden uit doen wat. Maar net als juist erge dingen, dat wie toen gewoon ja, bij 14 hier en dan doe je wel eens wat in een groepje. Nou, dan zag je het om ja, nee. Dat kan gebeuren. Nou is het gewoon een werk. Ja, nou ben ik, ja, gelukkig ga ik er wat uithalen, want ja. Nou, ik weet wel een beetje, ja, bergopwaarts ging. Maar ja, toen had ik in ongeveer 2-3 jaar had ik een herseninfarct gewoon. Ik ken daar ook nog bij. Nou ja, sindsdien had ik nachtelijke epilepsie gehouden. En ja, ik zei, ik ben echt uit de range, ik ben echt probieder. Ja, Bert, was dit juist? Ja. Die man, nee, uiteindelijk, die stel eigenlijk erbij helst. Trots. En aan de ene kant was dat dus op een wijze van, nou ja, hij verzint zelf geen yield erom. Maar net. Dat moet uiteindelijk ook gebeuren. Ja, wij willen natuurlijk een aantal jaren door middel van trajecten en door middel van de verhuur van de boerderij en werk bij ondernemers wij te halen, willen we daar een behoorlijke boterham over zingen. Waarom is dit nou zo uniek? Waarom was het nou eigenlijk even dat er meer van dit soort initiatieven komen? Nou, wist je, het liep het al eens zo makkelijk, hè? En deze man liep ik al eens zo makkelijk. Maar dat vreegt wel een hele belutsenheid van degene die het doet. En dat doet Alberto. Daar rekken ze me op al trouwens, hè? Want ik ben al een paar keer bij hem geweest en ik zie wel hoe hij met die man omgaat. En dat is een hele bijzondere manier. En als er eens in je bij zit waar niks voorbij is qua werk, dan betekent Alberto gewoon, dan begint een autowaskerij of zo, wist toch? En dan doet hij dat gewoon. En dat bewonder ik heel erg, want ik denk dat dat wel de toekomst is. Dat we net meer in de zorg uit de losse heup wij skieten. Maar dat ik gewoon heel gericht voor iedereen een persoonlijke oplossing ziet. En net alleen in de zorg trouwens. Ik denk dat dat overal hielden maakt. En ik denk dat we daar maar een soort ellende voorkomen. En uiteindelijk, ik zorg dat het uiteindelijk nog goed kepen wordt ik nog. Dat is ook absoluut. Want instekend op die ellende, het is een man nog net bij de IJkaanwien. Wat wie er dan gebeurt, Maas? Nou, dan is het vaak dat ze in een sociaal isolement rijdt zitten. En wij trouwens thuis komen te zitten. Schuldenproblematiek neemt daar. Ze rijdt je onder drank of onder drugs. Daar hebben we een heleboel voorbeelden van. En deze jongens zijn al jong. Dus die kist nog, kist maar door middel van gedragsverandering, kist nog wat bewerkstelligen. Maar mensen die 50, 60 binnen, daar wordt het een heel lastig van. Ja. Maar daar binnen net een soort mensen die een bedrijf verkeepje. Nee. Een goed draaiend bedrijf, daar hielp nog verzinnen. Hoe kan nou iemand die hem erop viel dat nou echt was, dat dorst. En uiteindelijk dat pleidooi wat je me hierbij op tafel delen, van kom op, help me koor. Ja, dat uitvieren, want dat vind ik wel ingewikkeld. Het is ook een farm, hè? En ik bedoel, ik is vanuit elke farm Alberto doet het Marci farm, die past ik heel goed bij hem, denk ik. Ja. Maar die ken ik meestal niet. Ik werk zelf in een reguliere zorgorganisatie, maar dan kies ik prima beziekje om gewoon heel individueel en gewoon maatgerichte oplossingen te zoeken. En
te stoppen bij iedereen hetzelfde te doen. Maar gewoon meestal tevreden wat ben je nodig. En dan een goede creatieve oplossing voor te bedenken. En wat op te houden met al die standaard. De eenheidsworst, maar voort. Absoluut, ja. Oké, nou duidelijk. Heer, mooi dat je me dit vertellen wil. Ja, ik ben benieuwd wat er verder uitkomt, maar dit pleidooi, maar dat zullen we even nog een oorlog zien. Even ont 2 weken weer, hè? Dan ben je weer. Graag. Ja, dit wie bient. Zoek op uw website voor meer informatie. Hoe bient, mooie filmpjes, foto's vanzelfs. Morgen ben we er weer. Voor nu nog een hele noffelie. Hoe verder.